Sonja Hofland veegt haar tuin nog eens bij. Het ligt vol met troep afkomstig van Tata Steel. Dat hebben we nog steeds meer. Afgelopen vrijdag had ze haar tuin voor het laatst schoongemaakt. Dit is dus van één weekend? Ja. En dit komt allemaal uit de lucht vallen? Ja. En dat komt allemaal van Tata vandaan? Dat komt allemaal van Tata vandaan. Wat denkt u als u zo naar die hoop kijkt? Nou, dat mijn kleinkinderen hier niet meer mogen spelen. Shit. Vervelend. Een uitstoot. Weer. Ook de tuin van Sigrid van Gerwen is vies geworden. 10 dagen geleden was er nog een professionele schoonmaakploeg om haar kozijnen schoon te maken. De ene keer word je heel boos, verdrietig. En de andere keer is het zo en accepteer je het. Het lijkt al nu alsof je het accepteert. Ja, nou niet altijd. Van het weekend was ik echt boos. Ja. Ik vraag me af of de directeur in India zich er zo druk om maakt. Denk het niet. Douwe Bewalda zit in de dorpsraad en volgens hem gebeurt dit gemiddeld 1 keer per maand. Als er iets misgaat op het terrein van Tata Steel, heeft het dorp een zwarte stofwolk te pakken. Bewalda heeft veel contact met het bedrijf. Er worden van allerlei maatregelen genomen, maar ja, calamiteiten, inherent aan het bedrijfsproces, die komen gewoon voor. Volgens Bewalda is het stof niet schadelijk voor de gezondheid omdat het direct op de grond valt. Een ander verhaal is de fijnstof die in de lucht hangt. Die wordt ingeademd en is wel schadelijk. De laatste 4 jaar zit het binnen de norm. Je hebt een bandbreedte erin, je kan laag zitten of hoog. Nou, het zit hoog in de bandbreedte, we zitten 700 meter van de industrie af. Maar het zit wel binnen de norm, zeg maar, die er is gesteld door de EU. Heb je het gevoel dat er genoeg aan gedaan wordt binnen het bedrijf? Ja, er wordt heel veel aan gedaan, absoluut, absoluut. Ja. Ja, ja. Want dat gevoel hebben bewoners dus niet? Nou, dat is niet terecht. Ja. Ja. Tata Steel wil niet voor onze camera reageren. In totaal kwamen er meer dan 40 klachten binnen. Tata zal de schoonmaak van huizen en auto's vergoeden.